Omroep Friesland, de Frieske Top 100. De vijfde dag alweer van de campagne voor de Frieske Top 100. En het waar wordt alle dagen beter. Of zo moet komen van de artiest die het mooi is. Marcel Smit, we gaan ervoor. Het zijn ze in huis, hè? Zo is dat. En hij zult jongen. En we moeten weer bijzondere mensen. We jaren bijzondere verhalen. En er is dus die muziek van Marcel Smit. Ondertussen stemt erop voor de Frieske Top 100. www.friesketop100.nl. Gaan we protten willen. De Frieske Top 100. Wij kregen een mailtje van Geke. Dit is Geke. En Geke die zei, ja, ik heb een vriendin. En die ken ik van de squalbanken. We hebben contact via Facebook. We sturen elkaar kaarten. Heel zo nou en dan komen we elkaar eens in. Maar die vriendin, die wil ik een het onder de riem steken. Ze zei, dat moet altijd wezen. Nou, het is een hele zoektocht, maar we hebben ze gevonden. En nu ben we haast. Daar werd we wezen, maar te Geke. Hoe is het met die? Ja, ik ben zenuwachtig. Hartstikke mooi. Dat ben ik alle dagen ook. Dus dan ben we partners in crime. Dat komt goed uit. En waar het om gaat is Ali Paulusma. Die werd het in de pijn. Het is, ik bereid je voor, een tamelijk triest verhaal. En toch willen we het vertellen. En toch willen we haar een hert onder de riem steken. Ik ga eerst bij Roppendijk. Dag Ali. Goedemorgen. Hallo. Ik ben Geert van Omroep Friesland. Ja, ik zie je. Goeiedag. Oh, goedemorgen. Goedemorgen, maar dat Wim wezen. Ja, klopt. Nou ja, en is Lennart er ook nog? Ja, die is er ik nou. Ah, kom er even bij. Is hij al wekker? Of- Ja, hij is al wekker, ja. Ah, kom er een bij, Lennart, jongen. Ja, kom er een bij. Ik zal het uitlezen. Wij zijn dwanden met de campagne voor de Frieske Top 100. Ja? Stem je hem dergelijk op? Nee. Dan geef je hem weg. Nee, inderdaad niks. Inderdaad niks. En toen hebben ze mensen van, nou ja, waar vinden je hem nou dat wij een leuke verrassing bezorgen moeten, waar dan ook in de provincie. En toen kregen we een mailtje van de vrouw die er nou aankomt. En als het goed is, Kisto die. Ja, die ken ik inderdaad. Waar is dat? Ja, dat is een vriendin van vroeger, van Squallen. Ja, ach schat. Ja, hoi. Oh. Nou, ik had hun opjong voor een hoeskamerconcert. Omdat 2 februari hun prachtige mooie lieve dochter Esmee, 23 jaar, overleden is. Een vreselijke longziekte. En ik wil hun nou de criisdagen voor de doorstenen, wil ik hun een het onder de riem steken. Mijn hoeskamerconcert. Nou, wat lief. Nou, Gong is heel goed, maar ja, dat is, zij wie in februari of januari mijn vriendin op vakantie. En toen is ze inklapt. En toen moest ze mijn spoed, ja, toen ging het zo slecht, toen moest ze mijn spoed donorlongen. donorlongen. Ja. Nou, ik heb een buurman die donorlongen nodig hier. Die moest heel lang wachten hier. Ja, ja. Maar ja, ze zit al heel hoog op de lijst, hè, omdat het heel slecht ging. Ja, oh ja, hè. Ze ja. zit aan een hartlongmachine en grains op die IC en onder beademing. En, maar ja, die longen ben net op tijd kwam. Och, man. Dus toen is ze overleden. Wat een spanning. Ja, vreselijk. Ja, Vreselijk. Ja, het is echt Trauma. Ja, dat ken ik niet begrijpen. Ja, ja. Wij denken toch een beetje... Ja, wij maken helemaal niks goed. Maar we willen helemaal een het onder de riem steken. Dus we hebben Marcel Smit, mijn naam. Oh, wat bijzonder. Ja, wat mooi. Ja. Ah, prachtig. En Marcel die zil van Jims jongen. Ach, nou, geweldig. In de kamer. Ach, wat leuk. Speciaal voor Jim draaien. Jeetje. Een privéconcert. Zo, wat leuks. Was du wirst in die Lippen. Ze doen het heel nog in. Els wat die leef hier, kreeg een stikje. In al die mensen blust bestaan. Een deel van mij is de mij die sterren. Een pad van die, dat hou ik vast. Van alles wat we hier together. Het houden van het mooiste west. Van alles wat we hier together. Houden van het mooiste west. Het houden van het mooiste
mooiste werk. Alsjeblieft. Mooi Marcel. Ja. Dank u wel. Het is één groot geheim, werd wij met Dwander binnen. Nou, dan zie ik die even snel laten. Kom er een maar, jongens. Wat staat er te wachten? 96 hier? Wat jij ik nou? Ja, ik moet even denken, want het is hartstikke handig. Nou ja, Paken heeft een moeilijke tijd gehad. Want aan het begin van de coronatijd is Paken zijn vrouw overleden. En toen moest Paken in een verzorgingstehuis wonen. En korte tijd geleden moest Paken helaas weer verhuizen. En nu woont Paken hier, maar het personeel zorgt heel goed voor Paken. Ja. Dus dat vindt Paken heel fijn. Dat is mooi. En ja, Paken is dus al 96, dus ik ben heel trots op Paken. En ik vind het heel leuk om met Paken spelletjes te spelen. En Paken maakt altijd grapjes. En Paken vindt het ook heel leuk om in de tuin aan het werk te zijn. Maar ja, dit slechte weer steeds en met de kou, dan kan Paken niet in de tuin aan het werk. Dus daarom vind ik dat Paken een huiskamerconcert verdient. Als ik het oerman mocht, dan die ik alles zoals om. Dan stapte ik in de zeel vol mensen uit de kist. Op een feest, mijn gebak en de juiste muziek. Al je bloemen en je vriend die mist. Ik hier voor een huis en een groot kapitaal. En ik loerde thuis wat naar een wiefte van de zwaar. Een dikke Mercedes, die bracht me te plak. En de beste bazen kregen me net warm. Omstekeerd, alles zoals om, door mijn lippen maar omstekeerd. Omstekeerd, van toek naar dom, ja ik wil wel los. Omstekeerd, mijn hiërarchie van Gries, een mooi donkerbruin. En ik was voor directeur van een grote fabriek. Mijn beuler, die was starig ongever. En ik begon met succes in de muziek. Eén keer in het jaar, wat zo'n keer in een week. En ik was starig overgek op mijn vrouw. Ik pafte een pakje dijs en ik dronk whisky als wetten. Wat langer worden kinderen. En een kater kon net gaan. Omstekeerd, alles ozon, door mijn lippen maar omstekeerd. Ja, dat is een mooi verhaal wat ik kreeg van Gerda Hoekstra. Die zei van, het zou eigenlijk wel leuk wezen als het eventjes bij mijn man Andries op squallen komt. Want die had kreeg BLS onder oren en dan had hij altijd muziek bij opstaan. En nou is de vraag, is dat wel Frieske muziek? Dus het had ook een soort controlerende functie die we hier hebben. Stiet die radio of wat hij ook maar on had, net op Frieske muziek. Ja, dat zal dan toch ontslag op staande voet voor Andries budgetten. En een mooi optreden van Marcel Smit als afscheid, zal ik maar zeggen. Waar is meester Andries? Waar? Wie is mij on? Kom maar mij. Is dit Andries? Dit is Andries. En de groep kreeg nou in verschillende lokalen kreeg die lessen in de muziek. En wat voor muziek is dat dan? Ja, de band had een breder repertoire, maar in deze hoeken van Harkema, de woorden zitten we natuurlijk een beetje. Dus dan is dat de hoenenkabbel. Die hebben wel Frieske muziek dus. Er wordt onder andere, ja, ik een soort Frieske muziek spelen. Ja, nee, maar dan heeft nou die baan. Want ik zei, als hij net Frieske muziek speelt, krijgt hij een slag op staande voet. Nou ja, als het maar een gouden handdruk is, dan kan het er nou toe gaan. Maar Uiteraard Andries, ja. dat is ook een handdruk, dat is logisch erbij. Mijn harde ploeg, vreugd van 15 jaar verleden. Kilometers rijd ik mij die droeg waren weer. Mijn harde ploeg, de vreugd van 15 jaar verleden. Get your hands up, yeah! The heat is on, so come and bring the bass drum. En dit weer de 5e dag van de campagne voor de Frieske Top 100. Nou, weer een bijzondere dag, hoor Marcel, of net? Dit weer een bijzondere dag. Ja. Hier voor in de boeken. Zo is dat, die vierden we net weer. Betekent dat ook dat de campagne nou voorbij is? Wel nee, want morgen is Stijn Biverterwerp. Wij figureren dan prominent mooi in het programma Sneeuw in Friesland en Stijn in Friesland. Op radio en televisie van 1 tot 6 uur. Wij treffen hem dan graag weer onder het apparaat. En ondertussen blijf stemmen op de Frieske Top 100. www.friesketop100.nl. Ont morgen.
Omroep Friesland, de